meisje in een toren. Jee, wat leuk, ze lijkt op mij. En Rapunzel wil een kapper, maar de heks laat haar niet vrij. Ze zingt daar alle dagen, dan zing ik met haar mee. Zit daar al jarenlang en wacht al jarenlang. Oh jee, een dagelijkse kwelling, dat wil ik liever niet hoor. Waar leeft ze nu nog voor? Blader door, blader door. Gelukkig vindt Rapunzel toch die rijke man. Een prins die heel goed klimmen en heel goed vlechten kan. Dus hij komt, hij verschijnt, hij is me vast al aan het zoeken. Denk dat hier een sprookje dat ik lees. Hij is voorspeld en mijn held op zijn paard. Klassieker. Een prinsesje in een coma, dat verhaal begint al goed. In een kistje dat van glas is, wat nou als ze pissen moet. Bla bla, iets met gif en appel en een heks die haar bedroog. Bla bla bla, dan 7 gastjes van niet eens een meter hoog. Blader door, blader door. Maar de prinses wordt wakker, wazig en verward. De prins kan heel goed zoenen en smelt sneeuwwitjes hard. Dus hij komt, hij verschijnt en zijn schild is oogverblindend. Dat glinstert net als zijn gebit bij elke lach. En die dag vraagt hij mij als zijn vrouwtje zo. Ik wil deze held nou wel eens zien. Dag nummer 1117. Ik zie hem vandaag. Ik zie hem vandaag. En zij leven vrolijk vrij. Ik wil lang, ik wil gelukkig. Straks verlies ik mijn geduld. Niemand die de rest nog wil. Oh, is dat mijn schuld? Weg met schurken en schavuiten. Weg met alle stress. Weg met wolven, heksen, dwergen. Weg met elke wijze les. Hou er was eens, hou het kussen. Weg die baggerzooi daartussen. En het wachten, het wachten. Bent u daar, God? Dit is Fiona. Dit is Fiona. En zij komt, hij verschijnt. Hij is me vast al aan het zoeken. Denk dat hier een sprookje dat ik lees. Prins voorspelt en mijn held op zijn paard. Is net als in
19. Ik zie hem vandaag. Ik zie hem vandaag.